Goedemorgen Gerrit. Goedemorgen. 4 augustus was je hier 45 jaar in dienst eigenlijk. En wij van Fase Actief zijn eigenlijk heel benieuwd hoe jij de afgelopen 45 jaar ervaren hebt. En nou ja, we horen graag je verhaal. En om te beginnen zijn we eigenlijk heel benieuwd hoe je hier terecht bent gekomen bij de Smallert. Oeh, dat is een heel mooi verhaal. Ik kreeg verkering met Jannie. Oké, kijk. En toen ben ik hier eigenlijk terechtgekomen. Ik had, ik schat ongeveer anderhalf jaar verkering. En toen op een zondagavond bracht ik haar thuis. En toen zegt mijn schoonvader van, dat is ook wat. En heeft Peter zijn baan opgezegd. Ik heb niks gezegd, ik heb alleen maar geluisterd. En de volgende dag heb ik hem opgebeld en gezegd van, kan ik dat werk ook doen? Kijk, op die manier, ja. Ja, natuurlijk wel. En vanaf dat moment, eigenlijk 2 dagen later, was het een feit. Toen heb ik mijn andere baan opgezegd en ik ben 2 weken later zo hier begonnen. Oké, en kwam het werk ook overeen met wat je nu hier doet? Of nee, heel ik was kraammachinist, vrachtwagenchauffeur. Ah, dan is het al een hele stap geweest. Nou ja, 45 jaar geleden hier eigenlijk door de relatie met Jannie aan het werk gegaan. Dat zullen ook al veel mooie momenten geweest zijn die je dan hebt gehad de afgelopen jaren. Ja, zeker. Zeker. Zijn er een paar die je echt bijgebleven zijn? Toen we die grote glijbanen in, wat was dat, 94, 95 geplaatst hebben. Dat was wel een heel spektakel voor hier. Want het was eigenlijk maar een klein parkje met wat eenvoudige toestellen. En toen hadden we besloten om toch te proberen om eruit te springen met wat grotere dingen. En toen hebben we die dingen geplaatst. Dat was wel zo'n moment dat je zegt van nou, dit is... Dat was ook wel een gewaagde investering eigenlijk toch? Dat kan ik me voorstellen, ja. Absoluut. Ja. En dat waren ook mooie momenten, maar ook spannende momenten. Want je moet toch zien, nou, we hadden in die dingen 2,5 of 3 ton hadden we geïnvesteerd. Ja, en dat moet toch op de duur weer terugkomen. Wat zijn nou eigenlijk de leukste werkzaamheden die je hier uitvoert? Alles. Alles, kijk. Eigenlijk alles. Als ik op een avond, wat ik altijd s'avonds doe, als ik hier bezig geweest ben en ik heb het gras weer gemaaid, dan ziet het er allemaal weer netjes uit, mooi kort. En ja, dat is hartstikke leuk. Mooi werk. Prullenbakken leeggemaakt, ja, is geen leuk werk. Maar in dat park wel weer dat hoort er allemaal wel bij. En met name, ja, mijn hart heeft altijd toch wel gelegen bij de vissen. Het produceren van vissen. En ja, dat vind ik nog steeds het mooiste werk. Van een klein visje een groot maken. Maar aan de andere kant, met een hengeltje aan die vijver gaan zitten of aan de IJssel gaan zitten vissen, heb ik in mijn hele leven nog nooit ene keer gedaan. Oké, ook hier niet? Ook hier niet. Nee. Er heeft niemand een foto van mij met een hengel in mijn handen. Oké, dus het is echt het grootbrengen van de vissen? Ja, en het grootbrengen van de vissen, dat hele proces, dat heeft mij altijd geboeid. Hoe ziet een doorgaans dag er nou eigenlijk uit hier werken op de Smallert? Die begint soms 's ochtends in de zomer om 4:30. En dat houdt in het verjagen van aalscholvers, anders vreten ze onze vis op in de visvijvers. Mm-hmm. En vervolgens ga ik om 8:00 gaan we een bak koffie drinken en dan beginnen we met vis uitzetten voor de vissers. En een gedeelte van die jongens die vis aan het slachten voor de horeca, wat die dag afgeleverd moet worden. Ja, en dan komt om 10:00 komt het publiek. Dan is het park ook allemaal schoon om het publiek te ontvangen. En vijvers onderhouden, gras maaien, hengels in orde maken. Want er zijn nu in deze tijd continu 2 jongens bezig met het repareren van hengels. Wat verhuurd is en wat stuk weer terugkomt en noem maar op. Nou, en dan normaal gesproken, en nu in de coronatijd dan niet, maar anders dan hebben we elk uur een rondleiding. Nou, dan zitten jongens bij de glijbaan, zit er één bij.
Ik doe dan ook het onderhoud er nog bij van machines en al dat soort dingen. Kleine reparaties van een deurslot tot een koelkast, noem maar op. Al dat soort dingen. En dat gaat door tot soms tot 8:30. Oké, dat zijn wel hele lange dagen dus. Ja, ja, ik heb mijn hele leven heb ik bijna 7 dagen in de week gewerkt. Ja. En altijd 60, 70 uur in de week. Dat moet ook aardig aan man zeggen, Gert. Wel. Nee, Herman. Herman. Hey, de huur. Wel. Die fietsen van hier naar Katzand. In 1 dag 285 kilometer. Vorige week donderdag. Hallo. Hoi. Mag ik u misschien wat vragen? Ja, dat mag. We zaten net bij de ingang en ik hoorde u aankomen. Ik zag dat u vandaag voor de eerste keer met uw kleinzoon ging vissen. Hoe is dat? Ja, ja, geweldig. Ik ken hier natuurlijk de forellenkwekerij al jaren. En ik ken Gerrit heel goed. Die is een grote fiets- en schaatsmaat van mijn broer Henk. Kijk, ja. En Tom, hoe oud ben je nou, Tom? 9 jaar. Kijk. Dus ik zei tegen Tom, weet je wat we gaan doen? We gaan vissen. Dus toen was er een discussie. Gaan we vissen of gaan we naar de speeltuin doen? En toen hebben we gezegd, we gaan eerst vissen. Hoe vind je vissen, Tom? Leuk. Leuk. Ja, leuk. Kijk. Ja, en zijn andere opa is een verwoed visser. Dat is echt een verwoede visser. Maar ik ben geen visser, dus dat was de eerste keer. Oké. Maar ik word keurig geholpen. Top. En heb je al een vis gevangen dan? Nee, nog niet. Nee? Nou, dat kan nog, hè? Ja, we hebben de hele ochtend nog, hè? Daarom. De hele ochtend. 4 augustus was dus de jubileumdag. Is er nog iets speciaals gedaan toen? Ja, ja. Ik had het in de gaten dat het zover was. Maar dat komt omdat het gelijk is met de verjaardag van mijn schoonzusje. En ik werd 's ochtends werd ik verrast. Toen stonden ze klaar op de parkeerplaats met kannen met koffie en met koek en lekkernijen. En toen mocht ik al mijn klanten een kop koffie en een koek aanbieden. Oh, kijk, leuk. En er waren er heel wat, want er waren er die ochtend iets van 100 of 120, geloof ik. Ik weet niet precies hoeveel. Oh, kijk, het is een mooie, maar behoorlijk. Mooie dag. Ja. Ja. Dat was een leuk bedacht. En verder heb ik gewoon mijn werk gedaan die dag. Ja, geen extra vrijgenomen. Nee, nee, gewoon lekker aan het werk. Het feestje komt morgenavond. Morgenavond staat me nog iets te wachten. Maar dat is nog even spannend. Dat zal wel een etentje of een barbecue of iets worden. Helemaal aan het begin zei je tegen mij dat Smallert eigenlijk een heel klein park was. Er zijn dus eigenlijk heel wat veranderingen geweest de afgelopen 40 jaar. Hoe heb jij het park zelf zien veranderen? Ja, dit... Dit was dus ook één van die veranderingen. We hadden destijds een voor busreizen combinaties met de kaarsenmakerij in Emsland Oranjeweg en de klompenmakerij in Oene en wij. En die klompenmaker die stopte ermee en die kaarsenmakerij die stopte er ook mee. En toen zat ik op een vergadering van de ondernemersvereniging. En daar zat zij ook in het bestuur. En toen zeg ik tegen haar, ik zeg, heb je al een koper voor die kaarsenmakerij? En ze zei, nee, nog niet. Ik zei, nou heb je die nu wel. En toen kwam ik s'avonds thuis. En toen zei mevrouw, is er nog iets belangrijks besproken tijdens de vergadering? Ik zei, ja, ik heb een kaarsenmakerij gekocht. Je meent het niet. Ik zei, nou nog niet helemaal, maar wel bijna. En zo is het gekomen, dat was in 99 en in eind 99 was de feit. Kijk, toen was het hier. En daar hebben we toen wel goed aan gedaan. Dat echt kan wel. Ik me voorstellen. Ja, ik zei al, ik ken het nog van de kinderfeestjes en de schoolreisjes. Ja. Het is was altijd heel leuk, ja. Nou ja, Gerrit, je bent inmiddels 67. Hoe lang blijf je nog volhouden hier bij de Smallert werken? Zolang mijn gezondheid het toelaat. En dat is op het moment 100%. En zolang mijn kinderen nog klusjes voor mij hebben hier, niet al te zwaar, dan ga ik gewoon nog 10, 15 jaar door.
Oh, kijk. Dus als we hier over 10 jaar terugkomen, dan kan is de kans groot dat we hier nog tegenkomen. Ja, het kan maar zo zijn dat je me hier nog tegenkomt. Ah, kijk. Hoewel wij wel wat vaker leuke dingen gaan doen. Maar dat zijn, is nooit langer dan een weekend of hooguit een week. Oké, okay, nou dat mag ook, hè? Dat hoort erbij. Ja. Nou Gerrit, hartstikke bedankt voor je tijd. Leuk dat we even langs mochten komen hier op de Smallert en je verhaal mochten horen. Ja, graag gedaan. En, wensen we je nog heel veel mooie jaren toe hier. Dankjewel. Heel goed.